zei, nou, dan doen we de wateroverlast oplossen en gelijk dit park opknappen. Ik denk dat het gelukt is. Manje waard het vernijde parkje onder Badlaan in Serusteveen officieel openen. Er waren 2 redenen voor de vernijing. De omgeving van de Badlaan ervaarde de laatste jaren heel veel wateroverlast. En het parkje dat hier ligt was eigenlijk wel een opknapbeurt toe. Dus hebben we gezegd, we gaan de wateroverlast en het opknappen van het park combineren. En het mooie van dit plan is, het is ook een beetje van onderop. Dus niet alleen vanuit de gemeente bedacht, maar ook in samenwerking met Plaatselijk Belang en omwonenden zijn we tot de inrichting van het park gekomen. Om de wateroverlast te verhelpen binnen de 2 wadi's online in het park. Dat zijn eigenlijk ondiepe greppels, een soort ecologische zones waar we het overtollige water in opvangen. Neffens Boerema is dit concept een goede oplossing voor gebieden met wateroverlast. Het heeft ook te maken met klimaatadaptatie en je ziet gewoon het aantal extreme regenbuien neemt gewoon de laatste jaren toe. Dus we zien eigenlijk op heel veel plekken wel wateroverlast en dan proberen we op deze manier op anticiperen. De onlist van de wadi's maakt deel uit van een project om de openbare ruimte en het rioolsysteem klimaatbestendig te maken. Daarnaast binnen oren verskate werkzaamheden uitviert. Ook de band van groep 4 van de Hoek stien uit Serusteveen helpt me mij om werkzaamheden, want die bent druk dwaande mij. Bloemballen planten. Wat is er leuk aan? Nou, dat je gatjes moet graven en dat je weer de hele tijd nieuwe moet ophalen. Dat is ook weer mooi in het kader van biodiversiteit. Dat zorgt ervoor dat er weer wat extra insecten, bijen in dit gebiedje zijn.